Genomineerd voor de ondernemersprijs Noordoost-Friesland 2014 en de felbegeerde Bonifatiusbokaal. B&G Food Factory uit Surhuisterveen. Wij zijn Niels, Jos en Henk. We zijn een ambachtelijke bakker, een marketeer en een bankier. Wij komen uit Surhuisterveen en ons bedrijf heet B&G Food Factory. Wat doen we? We maken ijsjes. We maken het allerpuurste ijs. We gebruiken aardbeien uit de buurt, verse melk van Boer de Jong uit Surhuisterveen. En vervolgens maken we het allerlekkerst. En waarom? We doen er gewoon niet zoveel lucht in, waardoor de smaken echt super lekker naar voren komen. Wat de kracht van ondernemen is in Noordoost-Friesland is eigenlijk heel simpel, omdat we hier vandaan komen. We betrekken onze ingrediënten uit de buurt. Henk komt hier vandaan, is altijd bakker geweest. En Jos en Imka komen hier ook vandaan. Dit is het kloppend hart van ons bedrijf. Waarom wij de bokaal moeten winnen? We maken het allerlekkerste ijs handgemaakt. En dat maken we niet alleen voor Friesland, dat maken we voor heel Nederland, dat maken we voor heel de wereld. Echte ambacht, in een bakje en op een stokje.